Zaterdagavond werden bekendgemaakt wie de prinses van de Fopmuts werden. En dat wordt Jolanda. Fantastisch dat dit heeft bestaat en dat er nu ook nog eens anders meer aan brein. En vreemde vinken wel eens tot toch aan de hand. De gekke wassen lopen in het Limburgsland. Ja, prinses van de Fopmuts, ja, wie vult dat? Dat vult grandioos, echt waar. Dat is het gevoel van binnen, dat kan ze niet beschrijven. Dat klopt en dat klopt en dat gaat maar door. Ja, en ja, wat is uw slogan? Wat is mijn slogan? Mijn slogan is veer trekken door. Joehoe! Ken die mensen na? Veer trekken door, we zijn altijd bezig en we gaan altijd weer. Oké, ja, en wij zijn de adjudanten. Mijn adjudant is mijn allerbeste vriendin, daar koos ik niet omheen, dat is Lia van Brienen. En een hartstikke goede vriend van ons, dat is Huub Kwikke. Oké, ja, en nu gaat het feestje lekker door, lekker feesten. En ja, morgen weer verstelling aan de werk. Morgen gaan we gewoon door met ons programma. Ik heb een hele lijst gekregen, maar dat kunnen we allemaal goed, daar ben ik niet bang voor.